Alors Romain Reynaud partage 1-1 sur cette pelouse du Lirs. Vous avez mené de la 44e quasiment durant toute une mi-temps. Bon, il y a ce but égalisateur contestable de votre position. Comment vous voyez cette faute, soi-disant? Bon, je pense qu'il siffle main, mais ouais, je sais pas. Non, non, on n'a pas plus contesté que ça. Il a vu, je pense que l'arbitre a fait un bon match. C'est pas ça qui nous fait ramener qu'un point de Lirs aujourd'hui. Je pense qu'on aurait pu tuer le match avant parce que sur les 90 minutes, ils n'ont pas d'occasion franche. Je pense que notre gardien ne fait pas d'arrêt. Un penalty et ils reviennent à un partout. C'est dommageable, mais c'est comme ça, quoi. Il y avait la possibilité de terminer l'année 2016 en deuxième position de la deuxième phase du championnat. Bon, vous n'en êtes pas très loin, donc Rodez-Louvain fait quand même une bonne partie de championnat, cette deuxième partie. Oui, ouais, après il n'y a que 5 matchs, donc voilà, il faudra voir sur le long terme. On a eu du mal à encaisser la descente, et là on relève la tête petit à petit. Mais c'est un championnat différent, complètement différent, avec un football différent. Mais ouais, c'est dommage parce que je pense que on méritait justement encore une fois les 3 points ce soir, et là on aurait passé les vacances dans une situation beaucoup plus favorable. Mais bon, c'est comme ça, il reste 9 matchs, donc voilà, rien n'est fait. Vous, votre retour dans le 11 de base, comme titulaire d'entrée de jeu, comment vous l'avez vécu? Comment Emilio Ferreira est venu vous parler de son choix? C'était prévu depuis un petit moment parce que j'avais parlé avec le coach, sauf que j'ai eu un petit pépin encore au mollet en revenant. Quand on est blessé longtemps, quand on revient, on a souvent d'autres petites blessures à droite, à gauche. Donc voilà, j'étais enfin. C'était la première semaine où j'ai pu m'entraîner normalement, où j'ai pu. Je ne suis pas encore à 100%, mais je m'y rapproche petit à petit. Mais c'est vrai que ça fait plaisir parce que mon dernier match officiel, c'était le 12 mars contre Bruges, le match de la descente. Donc ça fait un petit moment. Mais ça fait plaisir, ouais. Et voilà, le coach a fait ce choix-là. Moi, je m'étais préparé toute la semaine. Et voilà, maintenant, ça y est, retour dans le bain. J'espère y rester le plus longtemps possible. Emilio Ferreira 1-1 komen spelen bij een topclub als Lierse in 1B. Dan denk je van goede uitslag voor Leuven. En toch kan ik me voorstellen dat je een beetje ontgoocheld bent. Is dat zo? Ja, dat klopt. Ja. Niet want dat ze gescoord hebben op het laatste minuut. Maar gewoon, want vandaag was Shell veel beter en verdiende te winnen. Zeker op basis van de eerste helft. En ja, een tweede helft was veel vrije trap, corner, maar zonder echt grote echte kans voor Lierse. En ik moet zeggen, de penalty, ik weet niet, maar als we moeten fluiten, een penalty voor die fase, dat is toch een beetje licht. Op zijn minst gezegd, want het is eigenlijk een aangeschoten bal op 2 meter. Probeert hem ook nog weg te trekken, Dinsula, en dan toch die penalty tegenkrijgen. Heeft dat wat te maken met dat het een Nederlandse scheidsrechter is? Andere normen dan in België? Nee, de normen zijn overal hetzelfde. Ja. Maar Dinsula raakt de bal niet met de hand. En de arm niet, blijft op zijn lichaam. Dus er is absoluut geen beweging, eerst en vooral van de hand naar de bal. En ten tweede, de hand is niet met centimeters afstand met zijn lichaam. Dus ik denk dat het een heel duidelijk fase waar geen penalty is. Maar jullie hebben, denk ik, dat moeten commentariëren op de beelden, denk ik. We hebben gezegd, nooit penalty. Ja, dat klopt, dat is correct. Ja. Nooit penalty, dat klopt, ja. En dan had Gillekes de bal nog bijna. Ja, het is een beetje, dat is natuurlijk goed getrapt, want het is gescoord. Maar ja, het is een beetje simpel. Hè. Op die manier scoren, dat is spijtig. Leuven speelde een volwassen wedstrijd. Had alles redelijk goed onder controle, had ik de indruk. Misschien nog net nagelaten om die tweede te maken, dan was het beslist. Ja, in een fase die enorm frustrerend is. Oké, we gaan niet bekijken de kans na de eerste helft, maar de tweede helft hadden we een heel grote kans in een tegenaanvalsituatie met Sula. En hij kiest voor zijn eigen succes. En dat kan ik niet tegen. Had moeten afleggen op Casagolda. U hebt dat goed gezien, ja. Er zijn keuzes die je moet maken en heel snel. Als een man dan wil invallen, vaak willen ze zich dan wel extra bewijzen. Hè? Ja, maar het is niet, ik ben niet natuurlijk ontgoocheld van het feit van de slechte keuze, maar in het algemeen. Ik vind het belangrijk, de spelers moeten beseffen, als ze komen in zo'n match, waar het is nog niet beslissend, als het 0-3 of 3-0, het is iets anders, maar iemand die moet invallen,
voor 5 of 10 of 15 minuten. Hij moet ook, als hij de kans krijgt om te spelen, hij komt op veld om bepalend te zijn. Hij komt niet op veld om de 11ste te zijn van de ploeg. Hij komt op veld om bepalend te zijn. En ik had de indruk dat de 2 spelers die ingekomen zijn, besef niet hoe belangrijk alle spelers zijn in zo'n wedstrijd. Dus we kunnen ons niet permitteren dat een slecht invalbeurt, dat kunnen we ons niet permitteren. Zeker niet als de uitslag zo dun is. Ja. In de tweede periode doet Leuven nog wel mee, maar ik neem aan dat dat niet jullie beoogde doel is. Jullie willen vooral, neem ik aan, die 4e plaats die jullie nog net niet te pakken hebben nu. Ja, dat zal een moeilijke strijd zijn. Maar het is een moeilijke strijd, denk ik, voor iedereen. Kijk, vandaag voor Lierse, dat was een moeilijke match. Vorige week op Cercle Brugge, dat was ook een heel moeilijke match voor Lierse. Dus ja, we kunnen geen enkele conclusies trekken. Nu kunnen we niet zeggen dat Roeselaar gaat kampioen spelen of dat Roeselaar gaat de tweede competitie winnen. En nu, op dit moment kunnen we dat niet zeggen, want 1 week is niet de andere. En nu met de winterstop alle batterijen opladen.